En ook deze mannen rijden nu vierde marge vandaag. Die mag maar een stap naar links kijken. Met alle marges van de bovenaan opgetekend. Dan hebben we daar van het tweede stuk van het eerste stuk. Helemaal de laatste stuk zien vallen. Volgens mij zag ik iets groens vliegen. En er was volgens mij dan Henk de Jonge die ertussen zit. Dus het is inderdaad een lelijke valpartij van Henk de Jonge. Hij gaat daar lelijk onderuit. Even kijken wie zit hier dan vooraan. We gaan even kijken naar de race. Dus het Willy van Doesburg. 2-1-1 in de marges. En ook hier weer op de toppositie. En we zien inmiddels dat die andere mannen inderdaad alweer op de fiets zijn gestapt. Gelukkig is het allemaal meegevallen. Even kijken wie hier dan overheersend kampioen gaat worden. Wie maakt hier kans? Het is de 378. Dat is in ieder geval duidelijk. Rijdend voor Geldermalsen, Willy van Doesburg. Oké, we gaan even mijn microfoon overgeven aan Rossi. Nou, dat is achter.